Doen en doen en tof dat je kijkt. We gaan nu even spelen. Ja. Let's go. Ja. Verladen. Hij laat eventjes. Ja. Abonneren op gekstrijders. Mijzelf dan natuurlijk en mijn vrienden. Gekke mokro. Iris TV. Cross movies. Ja. Abonneren. En op die games. Of dat dan kan twee keer. Maar ja mensen, kijk, dit is mijn pack. Mensen. Is niet zo goed. Ik weet niet, die is slecht man. Ik hoop dat ik nu een goede krijg. Dat het goede is goed. Slecht. Hij is wel nieuw, maar hij is wel een beetje slecht. Ja. Hij komt uit nee, Hongkong. Nee. Gewoon niet. Het is wel echt slecht. Die is ook nieuw. Maar dan ook ja, een beetje slecht. Ik heb nog steeds mijn telefoon 12%. Ja. Oké. Hij is goeie. Hij is echt goeie hoor. En dit? Reyes. Ik weet niet of die goed is man. Maar ja, wacht. Hier. Oh, Koersma of zo. Ik kan echt niet uitspreken. Portugal en nog iets. Let's go. Nieuw. Die is goed hè. Oh, die is goeie. Die is echt niet goed hoor. Hij is wel een beetje goed. Het is Brazilië. En nog iets. Mario en nog iets. Ja. Naar de volgende. Nee, gewoon nee. Ik vind die echt niet goed man. Misschien is het mijn mening, maar ik vind die nu Nederland PSV. De Jong! Hij is wel goeie. Hij is goeie ouwe. Nee, hij is echt goed ouwe, de Jong. PSV, ik ben voor PSV en ik ben voor Real. Een klein beetje voor Barça, een klein beetje voor Real. Ik vind alle clubs al goed, maar Real vind ik wel het beste. Arsenal. Ja. Ja. Podolski. Ik ga nog 5 packs openen. Ja, dan moet ik helaas de video afsluiten. Maar ja, blijf genieten van de 5 packs die ik nu ga openen. Die had ik niet. 4 packs. Ik zeg packs, ik weet niet of ik dat goed zeg, maar ja. Ik denk dat het packs heet. Het schijn is packs. Pack. 4. Ja, dat is 4. Die is ook slecht. Ja, die is ook even slecht. Ja. Beetje. Nog 2 packs, hè. 1 pack. Ja. Ook slecht. Omdat ze allemaal slecht zijn, doe ik voor jullie nog 1. Ja mensen, dat was de video. Als je het een leuke video vond, doe dan even een like, abonneer. Ja, en dan zeg ik later.